chip. Volgens sommigen de grootste ontdekking in het bestaan van de mensheid. Volgens anderen weer een totale bedreiging daarvan. In werkelijkheid is zo'n chip slechts enkele millimeters groot. Op zo'n chip zitten duizenden microscopisch kleine transistors. Tegenwoordig vinden we chips overal om ons heen. Zonder chips zou de huidige maatschappij eenvoudig niet meer kunnen functioneren. Binnenkort krijgen we zelfs chips in het menselijk lichaam die de bloeddruk kunnen regelen. Het einde van de opmars is nog lang niet in zicht. En het zal ook niet lang meer duren of chips zullen bepaalde hersenfuncties kunnen overnemen. Als ik dom zou zijn, wat ik niet ben. Hup, een chip erin en klaar is Kees. Ik kan weer meedenken. Vertel eens over die computer in Amerika. In Amerika hadden ze een tijdje terug een computer ontwikkeld die voorzien was van het nieuwste soort chips. Het rare was dat het apparaat op een gegeven moment op een volledig onverklaarbare manier uit zichzelf begon te functioneren. De computer ging zijn eigen programma's maken. Hij was totaal niet meer in de hand te houden. Nou, wat heeft men toen gedaan? Toen heeft men een kuil gegraven en de hele flikkerse boel erin gemieterd. Zand erop. Maar was er dan iets fout met die chips? Het zit er wel in. Kijk, een van de dingen waar de wetenschap zich de laatste jaren het meest voor heeft ingespannen is het verkleinen van chips. Vroeger hadden we daar nog een computer voor nodig die de ruimte van een flinke kamer innam. Ik heb hier... Ja, dit is hem. Deze computer leverde eenzelfde prestatie als een chip tegenwoordig. En dat is nog maar amper 10 jaar geleden. En nog steeds is het einde niet in zicht. De chips worden steeds kleiner en kleiner. En daar komen dan ook de gevaren om de hoek kijken. Door bepaalde invloeden kunnen programma's van chips veranderd worden. Hoe kleiner de chips, hoe onstabieler en ook hoe onberekenbaarder ze worden. Wat kunnen die invloeden zijn? Magnetisme, statische elektriciteit, temperatuur, ultraviolet licht, radioactiviteit. Als chips daaraan blootgesteld worden, in meer of mindere mate, dan bestaat het gevaar dat ze geherprogrammeerd worden. Dat ze dus dingen gaan doen die ze eigenlijk niet behoren te doen. In Japan experimenteren ze al met de zogenaamde biochip. Chips die niet veel groter zijn dan een molecuul. Daar hadden ze op een gegeven moment een computer gebouwd, een prototype, waarvan de chips gefabriceerd waren van proteïne. Moet je je voorstellen, een chip vervaardigd van een organische stof. Werkte die computer? Dat was een totale mislukking. Het schijnt dat die chips zo onstabiel waren dat er al heel snel een herprogrammering optrad. Maar het meest fascinerende was dat die chips uit proteïne, dat die zich zelf begonnen te vermenigvuldigen als konijnen. De computer produceerde dus zijn eigen chips. Hij begon te groeien? Hoor je dat, Felix? Hebben ze die computer ook begraven? Geen idee. Misschien heeft hij wel harakiri gepleegd.